Jawel, het is weer zover. Ali Taki, Fawaka. We zijn geland. Hoe was de vlucht? Ja, Turbulentie. Welkom en wat fijn dat jullie kijken. We hebben echt een hele leuke aflevering vandaag. We gaan het hebben over muziek. Als je op Surinaamse feestjes bent geweest, je weet het. Je hoort klanken, je hoort drumstel, je hoort saxofoon. Je kan in ieder geval niet stil blijven staan. Wij Surinamers zijn goed in feesten, in eten, maar ook in dansen en muziek maken. Daarom hebben wij vandaag aan tafel Winston Scholsberg. Hij is normaal gesproken public speaking architect, maar hij is ook de Anansi Toriman. Hij gaat zo laten zien wat hij aan heeft. En hij heeft ook een verleden als muzikant. Of verleden, nog steeds een heden eigenlijk, hè? Muzikant. Daarnaast hebben we meneer Robbie Alberga. Ja. Toch fout? Ik heb het nog zo geoefend. Maar je weet bij Ali Taki, we praten gewoon door als het is. Ik heb begrepen dat Robbie alles weet van en over de Surinaamse muziek. Dus we gaan hem uithoren. Zeker weten. Tegenover meneer Robbie hebben we Gideon Gilles. Hij is een oud muzikant, maar hij heeft ook heel veel kennis van Surinaamse muziekhistorie. Dus we gaan hem op de proef stellen, want hij kan ons alles vertellen. Hey, wat je daar hebt gehoord klopt niet, of weet ik wel wat. In ieder geval, in die hoek gaan we het zoeken vandaag. We gaan het beleven. We gaan het beleven. We gaan het zeker beleven. En we hebben ook natuurlijk een dame in de gezelschap, want die mag niet ontbreken. We laffen moest toe toch. En als we gaan kijken naar die lafu, dan hebben we het natuurlijk over Ashe Shoma. Zeg ik het goed? Shoma. Ashe Shoma, ja. Ashe Shoma. En je kan haar herkennen van de vorige keer dat we dit programma hebben opgenomen, Ali Taki. Ik was nog in gedachten bij de vorige aflevering. Toen heeft ze een heel mooi gedicht voorgedragen met heel veel muziek. Dus ik vond, we hebben je vandaag weer nodig. Dit is Ali Taki, let's talk. Let's talk. Yes. En ik ben eigenlijk heel nieuwsgierig, Vincent. Je hebt iets aangetrokken voor ons. Wil je even gaan staan en paraderen? Want paraderen. Even kijken, als je die camera pakt, dan... Ja, dit is een traditioneel Ghanese... Ja, klederdracht. Ja, het is een mannen dragen dit. En ik was vorig jaar in Ghana. En ja, het is fantastisch om te zien dat het kleurrijk, traditioneel. En er zit nog een verhaal aan vast, want als ze vochten, hadden ze dit, maar dan beschermd met bamboe of dat als er gestoken werd dat ze beschermd. Dus dit eigenlijk is een soort schild. Het is een schild, weet je. Dus ze hebben allerlei gradaties van dit klederdracht. En ik heb er 2 meegenomen voor, represent the culture. Represent the culture. Prachtig. En wat representeer je vandaag hiermee? Is het een mengeling van beide of is het... Nou, ik heb er 2 bij me en ik dacht, deze voelde, zie je, kleurrijk. Ik zit tegenover een dame, dus mooi. Kleur, toch? Lekker. En je hebt ook een instrument meegenomen, zie ik? Waar kijken we nu naar? Hij is heel oud. Je ziet hem maar, hij is wear and tear. Maar ik vond hem, bijna 20 jaar geleden had ik hem gekocht bij zo'n wereldwinkel. En de eenvoud van dit apparaat, als je ernaar kijkt, het is met aardewerk, met hout en met een geitenvel. Maar wat die doet... Je brengt me helemaal terug naar Wakanda nu, hè? Ja. Je hebt die muziek herkend, ik ga niet willen, of niet, zeg eerlijk. Echt hoor. Ja, dit is... Natuurlijk ligt de oorsprong natuurlijk, prachtig, maar prachtig. begrijp wat ik bedoel. En waar werd dit instrument voor gebruikt? Dit is, als je hoort hoeveel klanken eruit voortkomen, is het tussen een talking drum, boodschappen, muziek maken. Ja, het is een multifunction. Ja. En in hoeverre, want dit is denk ik vanuit Afrika. Ja. En welk Surinaams instrument lijkt hier een beetje op of komt in de buurt? Nou, ik denk die kotti. Toch? Als je die variatie van tonen. Ja, ik denk een kotti. Van de kawina. Van de kawina muziek. Maar de expert is daar, hè, voor kawina muziek. Ja, Giri. Ik zou mezelf geen expert noemen. Ik denk dat maar bescheidenheid toch? Ja, maar ik denk dat je qua muziek ook nooit uitgeleerd kan zijn. Maar inderdaad, ik zou inderdaad denken aan een kotti, aan Harry eventueel. Vanwege die diepe klanken erin. Dus, en waar werd het dan voor gebruikt, zeg maar, in Surinaamse muziek? Ja, bij het Kauna muziek heb je de Harry, die is maatgevend. Is echt de maatgever. Voor de tempo, zeg in het muziek inderdaad, tempo, dat het tempo constant blijft. We hebben het dan ook over de kotti gehad. De kotti, ja, de kotti is eigenlijk dat is inderdaad het geluid van de Harry.
En nu begin ik werken. Ja, dan krijg Hé, je... Shay, blijf hier met me. We zijn net gelijk, je wilt weer wegvliegen. Nee, maar dat ontkom je niet aan. Oh, de Weet mensen je? moeten met je doorgaan. Dan gaan we Nee, zodra ik muziek hoor, dan voel ik meteen om te bewegen. Het gaat meteen door mijn hele zijn. Dat Vertel, is je wat- hebt nu toch wat woord verteld. Wat maakt dat die Surinaamse muziek dit met je doet? Nou ja, weet je, ik ben er gewoon mee grootgebracht ook. Weet je, mijn moeder, als kind ging ik altijd met mijn moeder mee naar die Surinaamse feestjes. Je weet wel, Biggie Pokoe en dan was het dansen. Dus dat is sowieso al wat ik mee heb gekregen. En verder heb ik ook een man die muzikaal is. Hij is een zanger, een soulzanger. Hij bespeelt zelf geen instrument, maar hoe dan ook. Zang is ook muziek. Het is een instrument, Zeker weten, ja toch? zeker weten. En als spoken word messenger, boodschapper, ben ik ook bezig met muziek. Ook via mijn stem. En je zoon ook, ik hoor hem. En mijn zoon inderdaad ook. Hij heeft ook zijn eigen instrumenten thuis. Ja, daar. Oh my god. Ja, sorry, dat is wat de moeder doet hoor, sorry. Je bent bij Ali Taki, dat kan. Dat is wel mijn broer. Dus, Het nee, heeft gewerkt overigens, maar ga door. daarom, hij krijgt het ook mee. Hij heeft zijn eigen djembe, hij heeft zijn eigen ballenfoon thuis. We houden echt van die traditionele instrumenten als deze. En ik werk samen met een percussionist. En die begeleidt mij ook. Bij je spoken Bij word. mijn spoken word, inderdaad. Dus ja, ik ben er continu wel mee bezig. En je hoort af en toe een stille uitval. Je hoort gewoon de deskundigheid uit die hoek komen, meneer Robbie. Ja. Want ik heb gezegd van de man die alles weet over muziek. Maar wat maakt dat u zo bekend bent met alles van uw Surinaamse muziek? Nou, ik zou moeten zeggen, ervaring. Ik ben heel lang in het vak, maar je kan heel veel leren nog elke dag. Dus ik zou niet zeggen dat ik alles weet. Het is gevaarlijk om dat te zeggen. Je wordt uitgedaagd. Oké, wat weet u? Wat weet u allemaal? Nee, de Surinaamse muziek, vooral in de 70er jaren is het pas in Nederland gekomen. Dan praat ik over Surinaamse muziek in Nederland natuurlijk. In Suriname had je natuurlijk vroeger waren de drums alleen. Toen kwamen met uit New Orleans kwamen die blaasinstrumenten eigenlijk. Kwamen ze erbij. En zo is die cassico eigenlijk ontstaan. En je had in het begin, want je hebt nou bijvoorbeeld sommige... Toen de keyboard pas bij kwam, vonden ze het maar niks. Want het is alleen drums en quattro. En zo komt er telkens weer meer instrumenten bij. Dus je had vroeger, vooral toen ze uit New Orleans kwamen, die scheepslui, brachten ze die instrumenten mee. En je ziet ook in Suriname heeft ook wat soms van die New Orleans beat. Je kan het terugvinden. En dan met New Orleans moet ik denken aan jazz? De oude jazz is begonnen in New Orleans eigenlijk. Dan denk je aan Dixieland en Louis Armstrong en zo. En toen heeft later Charlie Parker en zo hebben het naar bebop gebracht. Gingen ze die akkoorden omspelen. Dat werd heel ingewikkeld. Weet je, dus, Het is wel gek om te horen dat het nog steeds dan in die Biggie Pokoe met name zit. Hè? Want dit herken ik van de Biggie Pokoe. Weet je dat misschien hebben jullie die film gezien, Boomerang, van Eddie Murphy. Ja. Dan gaat Ik moet hij- altijd aan hem denken als ik denk aan Boomerang. Dan gaan ze op een gegeven moment naar New Orleans. En dan hebben ze een feest. En die band speelt, als je daarnaar luistert, als het je nog niet is opgevallen, die speelt gewoon cassico. Ja. ja. Zeker. Je hoort ook Ja. in die marching band, hoor je dat ding, daar komt Ik het weet samen. precies welke scène je bedoelt. Ik kan het helemaal voor je uittekenen. Wat Eddie Murphy deed met die vrouwen kan ik voor je uittekenen. Hoeveelste minuut van die film? Wat zou dat zijn? Was het ongeveer een half, 3 kwartier of zo ongeveer? Ja, zoiets. Hey, ik ken die scène drie niet. kwartier. Maar ja, ik moet even graven. Ja. Ik denk dat ik hem gewoon opnieuw moet bekijken. Hey. Ja, het- Hey, maar nu Nu we het- kijk ik daar met een heel andere blik. Je hè. moet Nu- zeker terug gaan kijken. Ja. Maar nu we het hier toch over hebben, we zien het een en ander gebeuren. Op het moment dat er een vijf is, zoals ze het vroeger zeiden, toch een vijf. Waarom kunnen Surinamers een beetje ondeugend zijn als het gaat om dansen? Vanuit het vrouwelijk perspectief gaan we zo kijken. Maar is het ondeugend? Hè? Is het ondeugend? Dat kan jullie dat toch? is wat we moeten afvragen, inderdaad. Het is dat soms kan een jullie beetje toch? ondeugend geworden als je mij vraagt. Nee, maar eerlijk, we moeten eerlijk zijn. We zijn hele sensuele mensen. Maar dat is dat ding. We zijn in feeling met onze, in touch met onze feelings. Juist. En als je dan je bewegingen met je lichaam kan maken. En dan kijk ik naar de dame naast me ook. En ze gaat dan in de Nee, maar al die bewegingen erbij. Ja. Ik denk niet dat het een... Nou ja, ik denk dat de dans op zich is al een seduction. Het is een verleiding. Ja, toch? Als man en vrouw.
tegenwoordig is het wat breder, man en man, vrouw en vrouw. Dan ben je bezig aan het ontdekken, aan het zoeken. Dus je moet je beste kant laten zien. Dat is zo. En dat is, zo. weet je? Dan kom je toch met de maar als oudje. Ja, heel graag. Dit roept wel een vraag op. Ja, Je moet de beste kant van jezelf laten zien. Wat is die beste kant dan, Winston? Nou ja, dat ligt aan jezelf. Toch? Je ziet hoe mensen dansen en dan laten ze zien van hey, dit is wat ik goed ze kan. zijn. Ja. Moeten we het dan nog over boeken hebben? Of, want als we het hebben over ondeugend Ja, zijn... die bepaalde dingen bij de Kabula en zo, Nee. daar zie ik zo, nee, Ja. dat vind Nee. ik... Ja, waar trek je de Ik grens? ben blij weet dat je het aanhaalt, want dat Ja. is zeker één die ik Dat ook wil niet ik vind. halen, want dat Ja. is dan ook... Ergens heb je die grens. Op een gegeven moment is het Juist, gewoon dan precies. dan beter trek je je kleren uit en je Maar gaat dat gewoon ik- naar orde snap van je. maken. Dat is- Ja. Ik wil er toch op reageren. Ik kan het niet laten. Je moet erop reageren, ja. Eerlijk, Ja. ik heb er ook mijn mening over. Dat vooropgesteld. Maar ik denk dat er bij elke generatie wel veranderingen komen die de voorgaande generaties, waar we ons niet helemaal in kunnen vinden. Mee eens. Dat zeg ik. Ik vind het boeken, ik heb er echt een mening over. Ik wil mijn kinderen ook niet, het liefst Dat niet bedoel zo ik, zien. dat bedoel ik. Tegelijkertijd is het wel iets van deze generatie. En kijken naar de ontwikkelingen in de wereld. Ja. Ben ik benieuwd wat daarna volgt. Ja, Heb je het nu over Dagger in Jamaica? Of, Je kan het zo gek maken als je wil. Oké, Je kan het misschien, zo gek maken als je wil. misschien Maar- gaat dat de andere Nee, het kant is- dan op. Maar ik Ja. begrijp wel van, je moet ook een ontwikkeling hebben. En dat kan dus ook in die dansuiting die bij de muziek hoort. Ik denk dat je het niet tegenhoudt. Ik ben uw naam even kwijt. Sorry. Robbie. Meneer Robbie. Albert. Met alle respect, sorry. Robbie Meneer Albert. Robbie, ja. Hij heeft het voorbeeld aangehaald met pokoe zoals het in Suriname voorheen werd gekend. Jaren 70 in Nederland. Daarvoor in Suriname. New Orleans invloeden zijn erbij gekomen. We hebben een mooie kaseko eruit gekregen. Ik denk dat het voor de mensen van toen, die al gewend waren aan het stukje zonder blaasinstrumenten, zonder Ja. keyboard. Ik denk dat het ik wil bijna zeggen, een heel pijnlijke verandering zal zijn geweest. Maar kijken naar wat er vandaag gebeurt, we genieten er weer van. Kunnen we daar heel even kort over hebben voordat we naar de quiz gaan? Als muzikanten gesproken, kunnen jullie even kort uitleggen van waar bestaat de Surinaamse formatie uit? Blaasinstrumenten heb je gezegd, soms heb je ook koperen blaasinstrumenten, drum. Kunnen jullie ons even meenemen daarin? Nou, je hebt verschillende soorten variaties. Je hebt ook nog de kopro-toe variatie. Gewoon. Dat is gewoon met bijvoorbeeld sommige bands spelen met een heel drumstel. Anderen spelen nog op de ouderwetse manier met een snare drum en een scratchy. Weet je, het is waarvoor je kiest. Er zijn veel mogelijkheden. Als je een band als Travassi speelt gewoon met de gewone drum. Maar ze spelen dan ook kaseko dieper of minder diep of zo. Maar, weet je, dus er zijn een heleboel verschillende soorten. Vooral Met de tegenwoordig. koperen bedoelt u de koperen blaasinstrumenten, denk De ik, hè? koperen blaasinstrumenten, Ja, de oké. sousaphone, weet je, die speelden de bas. Maar tegenwoordig speelt men met de basgitaar. En je hebt combinatie, alle soorten. Dus het is moeilijk om te zeggen waaruit bestaat een Surinaamse band tegenwoordig. En je hebt ook nog zoveel genres. Je hebt Dat die bedoel ik kaseko, toch. die kauna, je Ja. hebt die drong. Ja. Er komen tegenwoordig Kaskawi. nog kaskawi, Kaskawi, je hebt inderdaad. zoveel verschillende Die dingen. ken ik niet. Wat is Kaskawi? Kaseko gemengd met kawine. Ja. Oh, heb je een voorbeeld voor me? Qua artiest? Is dat niet op tijd? Die Ja, een elektrische instrumenten of een La mengen met- Rouge bijvoorbeeld. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Oh ja, oké, dan heb ik Dat je dan die zuiver. kauna hebt met die, kasinstrumenten. En dat is ook weer gaan mengen. Dus op een gegeven moment is het, ja, je kan moeilijk nog bijna een Klopt. vaste stijl nog noemen. Iedereen wil vernieuwen en stopt dingen erin. Maar, goed, maar ik vind het wel goed. Ik vind Het is ook goed, ja. Die evolutie van die muziek is heel Ja. belangrijk. Met de Want tijd meegaan. Als je kijkt naar de... Je bent nu in Europa. Dus dat betekent dat bijvoorbeeld de housemuziek... Als je kijkt naar Cascavida, lijkt meer op house. Ja. Ja, die DJ's gebruiken ook. Ja. Ze gebruiken het ook. Ja. Ze gebruiken het ook in die dingen tegenwoordig. En de producties van nu, bij de housemuziek. zeg maar. Ja. Ja. Oké. En ik zag het hockey-elftal van die dames. Heb je Oh dat ja. gezien? Ja. Met boeken in de kleedkamer. Ja, dat Was waren je kampioen. erbij of niet? Want, Nee, zie je me al. wil je eerlijk antwoorden? Beetje ouderwets hoor. Maar ik denk dat er altijd een kruisbestuiving ontstaat. En je houdt het niet tegen. Kijk maar naar de stagiaires in Suriname die kennis maken met die Surinaamse muziek. Die komen hier en die willen dat hier horen op hun gewone feest. Ja. Dus Klopt. Hebben ze dat dan ook aangegrepen om die nieuwe versie van Witty hier te brengen? Oh ja, 100%. Maar wat vind je ervan als echt muziek? Een brandje... Luister, ik hou van evolutie. We hadden het net over een bepaalde band die een aftreksel is van de
Afro-Surinaamse muziek. Ja. Die gasten scoren dik ermee. Hey, respect. Ja. Ik vind het wel mooi wat je zegt, maar ik vind aan de andere kant vind ik dat het oude traditionele wel gewaarborgd moet worden en moet blijven. Want dat is waar het begonnen is, toch? Maar dat is de bron van. Juist. Ja, want is zo dat mooi, mixen is mooi, zeker die evolutie, maar dat andere moet echt gewaarborgd worden. En daarom is het belangrijk Ja. dat er ook mensen zijn die op die manier alleen spelen. Naast dat, Ja, dat ja. we nu Juist. dat we Dat nu het zijn. Over traditie gesproken, want ik hoor u denken, wanneer ga je met die quiz beginnen, Pascal? Nu. Kijk, als jullie op het scherm kijken, dan vinden jullie daar 4 Surinaamse spreekwoorden. En we gaan een spel spelen. Jullie mogen allemaal er eentje uitpakken en daar je licht op laten schijnen. Dus ik zou zeggen, Vincent, jij mag beginnen. Of zal ik de dame laten beginnen? Begin maar met de dame. dan kan Asje, ik- jij mag beginnen. Nou, dan begin ik maar met Alapiri Tifin Anolafu. Dus niet wanneer je iemand ziet lachen, betekent ook dat degene het met je meent. Oké. Ja. En het mooie van Surinaamse spreekwoord is dat hij ook dieper kan gaan, hè? Want hij heeft ook meerdere betekenissen volgens mij. Oké, dan mag iemand me daarmee helpen, Toch? want Want ook als je iemand hij piert zijn lach Alatifi of zijn ano. tand, maar... Ja. ja. Ja, die zou ik er ook niks anders uithalen. Nee? Ja, niet, Nee, toch? Ja. Robbie? Niet direct. Alapiri, TV Anolafu. Ja. Ja, niet iedereen die met je lacht. Meent het meent met je. met je. Ja. Dus je Dat moet is op je echt hoede wat het zijn, hè? betekent. Ja, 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 ja. Oké, dan gaan we naar Gideon. Ja, ik zat de hele tijd... Weet je wat het is? Ik ken hem als Gidi, maar hij heet Gideon. Maar Gidi mag ook. Maar ik noem je Gidi Gidi mag vandaag. ook. We zijn best redden, Taki. waarom? Oké, mag gewoon. Gidi. Zo. Laten we dan... zo, Barbarda Gune Betty. Nummertje 4. Blaf van de honden bijten niet. Ja, toch? Als ik hem letterlijk zou vertalen. Ja, het klopt. Ja, ik denk dat daar ook alles bij gezegd is. Blaf van de honden bijten niet. Nee, toch? Moeten we dat nog kleiner maken, zou ik zeggen. Ja, inderdaad. Niet alles Nee, dat... blaffende honden ja. bijten niet. Maar ik refereer weer aan die dans waar je het net over had. Je hebt net laten zien van, hey, blaffende honden, het mag scheuren, maar het bijt niet. Inderdaad, mooi toch. Dan gaan we gaan naar Robbie. Zo, Ken je dat nog van James Brown? Ja, want ik moeilijk, keek ook hè? al James die Brown deed het toch ook andere- al, hè? Als ik bakken zei Biggie, Ja, is ook dat dat me kan zwaar Toronto. Sang. Toen moet je dat Ik had vertalen. hem nog niet Oh, gehoord. ja, Nee, dit ik ken is hem. ook- Waar heb je het gevonden? Ik kan mijn bronnen niet Ai, prijsgeven, maar mensen. ja. Sorry. Ik kan mijn bronnen niet prijsgeven. Zou sabitak in bak als hij biggie. Dat is in elkaar zwaar kronto. Die ken ik niet. Dus als we hem mogen vertalen. Vertaal maar letterlijk eerst. Assau is een olifant, toch? Of Ja. niet? Ja. Ja. Zo, zo. Oké. Dus een olifant met een groot achterwerk. Ik denk dat je niet meer tot je neemt dan je aan kan. Ja, daar heeft het wel mee te maken, ja. Maar die kronto is dan groot. Ja, en dus, dan, dus je moet hem, alles dat erin gaat, moet er op een gegeven moment weer uit. Ja, Of je klopt, bakaseno begino, maar poering. Oh, die probleem. Oh, die probleem. Ah, bij ons. Die ken ik. Die ken ik niet. Ik heb er ook nog een. Daarom, ik wist, we hebben kennis toch, dus ik heb hem bewust voor deze tafel gebruikt. Maar toen je hem Ja, uitsprak, dacht ik, oh, ai. Ja, we precies. moesten hem even in kleine stukjes Kijk, ik breken. had hem kunnen opzoeken. Kenner toch, kenner. En Vincent, we hebben voor jou dan nummer 3 nog, maar volgens mij heb je ook een leuke daar. Angry Siskapu na Tigri Nyanyang. Zo. Als honger een schaap is, is het de tijger die eet. Maar je kan hem ook die kan je weer anders Ja. interpreteren. Angry, Siskapuna, Tigrinya. No, ik kom er niet uit. Ik zou Dit is echt deze een- zou ik ook weer denken. Wees op je hoede. Ja. Want als je kijkt, Amerikaans kapoe, als een schaap honger heeft en hij let niet op zijn omgeving, Oh, ja. dan is hij voeding voor de Oh, dus voor de tijger. Angry Siskapu Na na tigri Tigri nyanyang. Nyanyang. Dus dat want ik een nyang. Dan Skape heel nyang, dan heel lonto. Ja, Ah, nee, Ja. wat zij doen. Ja. Ja, dat Oké. denk ik dan. En ik vond het wel bij je passen, want je bent natuurlijk ook Anansi Toriman. Kan je ons vertellen wat je daarin precies doet, voor de mensen die het nog niet wisten? Nou, vanuit muziek, als drummer werd ik op een gegeven moment gevraagd omdat ik vertelde over mijn avonturen als muzikant. Ik toerde en ja, je maakt wat mee als muzikant. Dus ik vertelde erover. En iemand die hoorde mij, die zei, joh, volgens mij ben je een goede verhalenverteller. En ik zei, ik ben drummer. Typisch Suriname. Identiteit.
En op een gegeven moment toen zei ze van... nou, we gaan een Afrikaans sprookje maken. Tilde van Haaster. En jij moet de verhalen vertellen. Jong, ik dacht, nou man. Want weet je, het was een een dansgezelschap. En het was een vaste baan. Mijn eerste vaste baan in mijn leven. En dat betekende dat ik gewoon 10 shows in de week deed soms. En dan moest ik nog meer bij gaan doen, maar ik werd niet meer betaald. Dus ik dacht, ja, dat is mooi. Meer werken, minder krijgen, dat is geen anansie, toch? Maar goed, lang verhaal kort. Ik heb op een gegeven moment... Trouwens, Winston, we hebben bezoek van tante Anneke. Tante Anneke. Ja, toch? Wat heeft u voor ons meegenomen? Weet je nog vroeger, wat heb je voor ons meegebracht? BB met R. BB met R. BB met R. Robin, ik hoor jou denken, BB met R, dat is bruine bonen met rijst. Wie was dat? Max Moisky, maar ja. Dat senior. Senior, ja. Dat was senior. En junior heeft dezelfde melodie genomen. Oh nee, de laat. Kijk, zie je? Dat komt voor de volgende uitzending. De expert. Tante, kunt u eens vertellen, waarom is BB met R voor ons Surinamers zo belangrijk en bijzonder? Kijk, zoals jullie weten is bruine bonen echt een typisch Hollands product, hè? Een Hollands ding wat in Suriname groeit. Kom, je mag even bij mij staan, want anders kunnen ze niet zien wie praat. Oké, dus in Suriname, tenminste bruine bonen is typisch Hollands gerecht. Hier krijg je bruine bonen met rookworst en dat soort dingen. Maar bruine bonen met rijst, dat is echt een ander verhaal. En dan ga ik die witte mensen ook laten proeven dat onze bruine bonen is niet... Dat is niet die bruine bonen van want die gaan wij niet eten. Nou, lekker weer. We hebben... Zeggen, jongens, kast toe. Ja, dank u wel, tante. Lekker hoor, dank u wel. Neem lekker een bordje, dan gaan we terug naar Winston met de Anansi Tori. Dus op een gegeven moment, ja, dat was echt... Ik had zoiets van, ik heb genoeg te doen. Laat me met rust. Dus ik zeg tegen die dame, ik zeg, weet je, ik doe het alleen als in die productie, als we Surinaamse trommels, dus Kawina trommels kunnen verwerken. Maar ze is een Hollandse dame, dus ik dacht, dat gaat ze nooit weten. Haar zwager was een Surinamer. Dus ineens kwam ineens Koti Hari, alles anders. Ik kon geen nee meer zeggen. Dus zo ben ik in de Anansi Tori gerold. En het is, weet je, soms weet je niet wat je blessing is. Je weet niet... Jullie mogen gelijk eten hoor, dat is prima. Je weet niet wat in je voorland ligt. Het is helemaal waar. En het had een... Ik heb 3 maanden lang... heeft ze echt aan mijn hoofd moeten zeuren om me zover te krijgen. En ik hou van talentontwikkeling. Een van de mooiste dingen die ik heb geleerd door Anansi Tori's te vertellen is... Wat een enorme mogelijkheid het brengt om te verbinden met mensen. Kijk, als Pokomas zit ik achter een drumstel en is leuk. Maar daarvoor, spoken words, je maakt echt verbinding met mensen. Je maakt echt verbinding met mensen. En toen ik eenmaal door had van 1, dit is traditie. Ik ben in Suriname geboren, dus ik ben de Anansi Tori op radio. Maar toen ik in die cultuur en de overdracht dook, dus de geschiedenis van die Tori uit West-Afrika, ben ik echt een studie van gaan maken. Ik heb boeken besteld uit Amerika. Ik heb mijn duurste boek, het was €84 uit Amazon gekocht. Want ik dacht, nou ga ik erin duiken. Ik wil de professional worden. Voor het eerst in mijn leven dat ik dacht, ik ga een pro worden. En ik ben daarin gedoken. En toen dacht ik, oké, mogen voor Tori Tori, maar ik wil de cultuur de culturele overdracht ga ik doen. Dus ik ging in Afrikaanse gewaarden naar de bibliotheek als ik vertelde, naar de scholen. Ik wilde dat ze me zagen als de Afrikaan. En tembige, ting, sigri, ting, dem look me. Maar meneer, we verstaan u niet hoor. We praten Nederlands hier. Ting, sigri, ting. We praten... Nee, ze werden boos. En dan zei oh ja, dat verstaan jullie niet, hè. Maar weet je, die kinderen in Afrika, in West-Afrika, zijn heel slim. Die verstaan dat wel. En ze kunnen het ook nog nazeggen. Ik ken jullie nog niet, dus ik weet niet of jullie slim zijn. En zeker niet als jullie het nou kunnen zeggen, maar dat hoor ik vanzelf wel. Waar gelijk dat had ik ze gelijk. Dus in Groningen sta ik daar met mijn Afrikaans gewaad. Ik had haar, gekleurde vlechten. Dus de grootste shock, culturele shock wilde creëren. Want ik wilde de Afrikaans zijn die vloeiend Nederlands sprak. Misschien zelfs beter dan zij dat deden.
ik kreeg... En ik ben een ondernemer, dus ik dacht, oké, ik ga Anansi-stories vertellen, maar ik ga het op mijn manier doen. Dus op een gegeven moment begon ik met 1 show per dag, 3 kwartier, bam. Ah, maar lekker. Wat als ik 2 shows per dag ga doen? Is beter, commercieel is beter, toch? Wat 3? Wat 4? Op een gegeven moment deed ik 5 voorstellingen per dag. Ik deed 350 voorstellingen per jaar, 15 jaar lang. Door Maastricht, Groningen. Smile, kom je dat? Hey, je rijdt in een nieuwe wagen. Wat doe je? Ik zeg, ik vertel een story. No, dat nou een story. Ik zeg, Anansi hemzelf? Tuurlijk, voorbeeld op. Anansi staat als format. Luister, ik heb zelfs een Anansi businessmodel bedacht. Anansi heeft een businessmodel hoe hij aan zijn geld komt, hoe hij zijn dingen doet. Dus, moet je je voorstellen, als je een Anansi businessmodel hebt, dan heb je een spinnenweb, toch? Dat is je netwerk. Als je je netwerk onderhoudt, als je je spinnenweb onderhoudt en je weet van, Pascal, Almere, Memorego, kom Chami Matigo, netwerk, pop. Anansi, coördinaat, links, rechts, ben ik het snelst moet ik bij jou kunnen zijn. Jij hebt mij ook bereikt. Ik heb hem bereikt. Nu hebben we hem en jou als netwerk. Dus Anansi business model, ik heb het naar een next level gebracht. Van jongen, wat als ik mijn business vanuit een strategische netwerk, de Engelsman taki, your network is your net worth. Weet dat wacht, de Anansi is niet zomaar een Tory, het is niet zomaar een overdracht cultureel, maar het is ook een business mind. Dus we hebben een overlevering, we hebben een overlevering gehad 100 toch? Heel veel waarden. Dus dan komt het daarop. Als ik hem mag aanvullen, wat wil je graag man, ik word er helemaal blij van. Maar zo zie je inderdaad het stukje muziek. De verhalen die er allemaal aan vastzitten, wat we er allemaal mee kunnen bereiken. Precies. Dat is die mindset waar ik van hou. Ik word er oprecht blij van. Ja, natuurlijk. In ons muziek zit zoveel kennis verscholen. Look zo op Chindron. Als je bent gewaarschuwd, hè? Wat? Dus ik heb opnames gemaakt met dit ding. Je weet nooit dat het uit zo'n klein ding. Maar het is Afrikaanse maken. Het is invention. Maar Wins doet ook nog body percussion. Hè? Ook nog. Dus, maar dit is nou mooi als je het doorvat. Een van die percussionisten in die muziek- en dansgezelschap. Amambe Dwasali. Nu komt het, hè? Dan Shasani. Dat mooi. Maar ik zeg maar, hoe doe je dat? Dan tak zo. Mi stuka staan helemaal uit. Ik heb nou een website met 500 video's met body percussion. Met alleen maar body percussion. Anansi. Ik zie iets Wil je kleins. even eentje voor ons doen, alsjeblieft? Gewoon staan, gewoon even... Een Anansi. Een Anansi. Ja, gewoon, nee, ik bedoel, we hebben niet heel veel tijd meer, maar ik bedoel... Wat wil je? Ik wil muziek horen, dat wil ik horen. We hebben een thema van muziek, doe even je showtje, want ik wil even... En als je wil... Kan ik er iets doorheen? Juist. Dan ga ik deze Alles doen. kan hier, Dan ga ik jongen. deze doen. Maak verbinding. Die African drums zijn de klanken van jouw heartbeat. Het zijn de klanken van hetgeen je niet ziet, maar voelt, hoort. Het doorboort jouw ziel. Make connection. The African drums are the sounds of your heartbeat. They are the sounds of blind sight. They are the ears who don't hear. Instead, pierces your soul. Make connectie. Afrika, nafufiri you. Kra, kra, kra. Nafufiri pe kong mopo. You fudape. You fuja. You fujaja na ini. You na ala presi. Komisida botri. Ala presi. Komisida botri. Fu boli you. Kra. Nyang. Nyanyang. Meki verstaan. Meki verbinding nanga mama grong. Kiruan mang. Kiruan pong. Naka gong. Prei. Fu oppo. You yeye. In zee. Maak verbinding.
Jawel, applausje. Zeker weten. Zo, je zal het niet geloven. We hebben zoveel plezier, maar de tijd zit er alweer op. Maar het vliegt voorbij, hè? Ja, het is net als die vlucht van Suriname hier. Ja, toch, we gaan weer in de plane en dan vliegen we weer terug. Dus, Geweldig. mag ik jullie bedanken. Ik ben zeer vereerd dat jullie er vandaag wilden zijn. En dat jullie hebben meegedaan met Ali Taki. In een hele vrije aflevering, waarin we alle kanten op zijn gegaan. Zeker. Maar weet je, dat mag de pret niet durven. U bedankt voor het kijken. Dus kijk de volgende keer weer naar Ali Taki. Want we zijn hier voorlopig nog even en we gaan nog lang niet weg. Dank Bong, tot de volgende keer.